Als je me nu in mijn ogen kijkt en me eerlijk zegt dat je mij bent vergeten en dat je verliefd bent op Diego, dan laat ik je met rust. Dan laat ik je gaan, voor altijd. Fran! Hoi! Wat stom, ik zag je niet. Ik dacht aan de show. Alles goed? En jij? Wat doe je hier? Er is al een tijdje iets vreemds aan de hand. Elke keer als ik een lied wil schrijven, dan heb ik het gevoel alsof ik de melodie al ken. Als een herinnering aan iets wat nog niet gebeurd is. Dat is wel raar, hè? Ik snap het niet. Alsof je achtervolgd wordt door iets vervelends of zo. Nee. Het is niks vervelends, integendeel. Het is mooi, het is iets wat ik niet kwijt wil. Ik geloof dat ik het begrijp. Als de echo van wat je gaat schrijven, maar je nog niet geschreven hebt. Je bent helderziend. Ik meen het echt serieus. Oké. Ik wil aan de piano zitten. Om het lied te schrijven, waar ik de melodie die ik steeds hoor, tot leven breng. En liefde is ook als een melodie, toch? Volgens mij is er iets anders. Wil je het vertellen? Vandaag vroeg Leon of ik verliefd was op Diego. Hij vroeg me om in zijn ogen te kijken. En als ik zei dat ik verliefd was op Diego, dan zou hij me voor altijd loslaten. En wat heb je gezegd? Ik heb gelogen. Ik heb gelogen, want ik kan alleen nog maar aan hem denken, Fran. Ik ben verliefd op Leon. Oké, dan moet je een beslissing nemen. Heb ik al gedaan, Fran. Wat maakt dat uit? Ik moet leren leven met die beslissing. Wat? Ja, ja. We kunnen niet samen zijn, omdat we elkaar steeds pijn doen. En dat is vreselijk, maar het is gewoon zo. Maar Leon houdt van je. Marco houdt ook van jou. En toch heb je besloten dat je hem niet terug wil, Francisca. Dat is niet eerlijk. Dat is niet hetzelfde. Het is ook niet hetzelfde. Maar elke keer als Leon en ik het proberen, dan komt er iets tussen ons in te staan. Er gebeurt altijd iets. Maar tussen jou en Marco ging het perfect. Tot Anna ging proberen om jullie, en dat lukte, te scheiden. Ik ben niet meer verliefd op Marco, dat heb ik al te lief. Ja, nu zit je dus te liegen, Francisca. Ik lieg helemaal niet. Ik ken jou. Elke keer dat hij belt, elke keer dat hij je bloemen stuurt, stralen je ogen en raak je ontroerd. Elke keer dat hij zegt dat hij je mist, dat kun je... We hadden het over jou, we hadden het niet over mij. Ik heb geen twijfels, jij wel. Je maakt nu een keuze waar je voor de rest van je leven spijt van krijgt. Jij krijgt er ook spijt van voor de rest van je leven. Nee, weet je wat? Ik praat niet meer met jou. Nee, maar... Francisca!